tentoonstelling over 700 jaar Joods leven in Maastricht in het Generaalshuis aan het Vrijthof. Vorige week zondag werd over hetzelfde onderwerp een boek gepresenteerd in de serie Vierkant Maastricht. Schrijver is Jacques Lemmens uit Grevenbicht. Hans Op de Koel praatte met de jonge historicus die ervan overtuigd is dat de Maastrichtse Joodse gemeente de oudste is van Nederland. Nou, zover de huidige stand van geschiedwetenschap dat uitwijst wel. Ik bedoel, er zijn zeer uitgebreide onderzoeken naar verricht. En daaruit blijkt, uit de literatuur blijkt dus dat Maastricht vanaf de oudste vanaf 1295 is. Is dat papier, heeft men daar iets van gevonden? Ja, dus 1295 heb je dus de eerste vermelding van Platea Judiorum, de Jodenstraat. En als je daarmee doordenkt, dan kun je veronderstellen dat het dus een stuk verder teruggaat als 1295. Ja. En daarom begint het boek ook in 1250. Maar het kan best zijn dat het nog verder teruggaat. Omdat er dus ook in deze regio, met name de Rijnstreek, dat het daar vestigingen waren voor 1200. Ja. Maar daar zal dus in de toekomst aanvullend onderzoek voor nodig zijn. Ja. Was er toen ook een gebedshuis of een soort van synagoge? Of is dat niet te zeggen? Jawel, dus dat weten we dus uit een stuk uit 1377. Daar is dus sprake van Latijnse tekst, recte in quandum schola judiorum, wat veel wil zeggen als recht tegenover de voormalige Joodse school. Dat is dus synagoge. En die was dus in 1377 niet meer in gebruik. Ja. Dus waarschijnlijk de periode tussen 1295 en 1377 heeft die synagoge in de Jodenstraat gelegen. Ja. Maar er zijn dus ook archeologische vondsten daaromtrent. Dus dat is zeker. Maar waar zijn die Joden nou vandaan gekomen? Zo in die 12e, 13e eeuw? Nou, met name uit de Rijnstreek, grote Joodse gemeenschappen, zoals Keulen, Worms, Mainz. Uit Frankrijk. En ook zijn er dus berichten dat men dus vanuit Engeland, dat men daar verdreven werd, naar West-Europa is verhuisd. Het was toen ook echt een volk op de dool, hè? Een volk wat van het ene naar het andere land of de ene heerschappij naar de andere werd verdreven. Dat is echt een rondtrekkend volk. Hè? Ja, hun bestaanszekerheden waren vrij minimaal. Het was het belang, of welk belang de landsheer had bij Joodse aanwezigheid. De Schutzgelder, weten de Duits dan, die men moest betalen. En de Joden werden als het ware fiscaal als melkkoetjes gebruikt. En zolang de steden en de burgerij niet al te veel in opstand kwam, kon men zich onder strikte voorwaarden, konden de Joden in die steden wonen. Ja. Maar die voorwaarden waren dus strikt omschreven, Jodenreglementen. En die konden ook van vandaag op morgen er weer uitgegooid worden? Precies, die konden ook gewijzigd worden. Ja. Die eerste periode van Joods leven in Maastricht tussen 1250 en 1350, een eeuw en dan houdt het op, min of meer. Wat is er toen gebeurd? Nou, in de jaren 1348 en 1349 zijn er dus in heel West-Europa de pest heerst in West-Europa. En natuurlijk krijgen daar de Joden de schuld van in de vorm van bronnen, vergiftiging en dat soort zaken. Men zocht die onzekere dagen naar een zondebok. En die was heel snel gevonden. En dat was een van de redenen dat men dus grote getalen naar Oost-Europa vertrok, waar dat probleem nog niet speelde.
En ten tweede, er was ook in economische sfeer waren er wel veranderingen opgetreden. Tot voordien hadden de Joden een duidelijke maatschappelijke functie als geldhandelaren. Maar vanuit Italië krijg je dan dat de Lombarden, Italiaanse bankiersfamilies, die zich over heel West-Europa gingen verspreiden. En die zo langzaamaan de functie, de economische functie die de Joden tot dan toe hadden vervuld, gingen overnemen. En er bleven alleen nog de kleinere zaken bleven over. Dat is ook een van de redenen waarom men dus naar Oost-Europa vertrok. Ja. Maar de belangrijkste is natuurlijk toch de pestvervolgingen, die ook op grote schaal mensenlevens heeft gevraagd. Ja. Moeten we ons bij vervolgingen dan ook inderdaad voorstellen dat mensen gevangen werden genomen, gedood? Ja. Grote schaal. Een Born bijvoorbeeld op het kasteel. Daar waren grote getalen Joden naartoe gevlucht. Zo'n 100 in getal. En die zijn daar afgeslacht. Een tweede periode van Joods leven in Maastricht is tussen 1650 en 1794. Dat is eigenlijk 300 jaar later. Hè? Ja. Waar kwamen die weer terug? Waren dat dezelfde families? Dat neem ik niet aan. Hè? Dat zo. Nou, of het dezelfde families zijn geweest, dat durf ik niet te zeggen. Maar het is dus wel zo dat er zowel vanuit Spanje, Portugal, als iets later vanuit Oost-Europa Joodse mensen naar de Nederlanden kwamen. En dan zou je dus genealogisch onderzoek moeten verrichten, waarbij tamelijk gecompliceerd is voor die tijd. Maar het had meer te maken met de economische explosieve groei die de Nederlanden in de Gouden Eeuw doormaakten. En ook de religieuze tolerantie die er toen heerste. Ja. Er waren eigenlijk twee soorten van behandeling door de overheid. Hè? De Staten-Generaal was eigenlijk zeer liberaal. Hè? Daar konden Joden toch redelijk vrij leven. In het Rijnland was het wel anders. Hè? Nou, ook ten aanzien van het eerste denk ik dat je enige voorbehouden moet maken. Liberaal in die zin van er werden geen principiële uitspraken gedaan. Er werden geen strikte regels opgesteld zoals dat in het Rijnland was. Maar dat wilde dus niet zeggen dat men zich overal kon vestigen. Absoluut niet. Op veel plaatsen kon men zich niet vestigen, zoals Maastricht. Het verschil is dat de staatsoverheid de Jodenpolitiek tussen aanhalingstekens overliet aan de steden. Ja. Voor Maastricht betekende dat er in de stad geen Joden toegelaten werden. Slechts zeer incidenteel maakte men daar een uitzondering op voor enkele Joden. En daar reageerde de burgerij, zeker de gilde, soms zeer fel op en soms iets minder fel, afhankelijk van de economische situatie. Een heel vreemd verhaal is een moordzaak die gespeeld heeft in 1712. Hè? En die de gemoederen nogal erg in beweging heeft gebracht in Maastricht. Wat was er aan de hand? Nou, er was een oneenigheid ontstaan tussen de weduwe Bamfi en een Joods liefdespaar die met haar enige handel dreef. En de weduwe Bamfi, zo gaat het verhaal,
blijkt dus uit de rechtsstukken die toen opgemaakt zijn, dat zij aan Helene Meijers een gouden horloge had toegezegd. En toen puntje bij paaltje kwam, dat niet deed. En David Mozes, haar vriend, die probeerde dat alsnog van haar te krijgen. En dat liep uit de hand. Het kwam tot een handgemeen. En daarbij werd de weduwe vermoord. Daarna vluchtten de twee naar de kelder van het huis en probeerden zichzelf van het leven te beroven. Maar alvorens zichzelf fikse halswonden hadden toegebracht, waren de buren al binnengedrongen en werden ze alsnog naar het gevang overgebracht. En een paar dagen later werden zij dus levend geradbraakt op de markt. Dat geval, die moordzaak, die heeft de gemoederen zodanig in beweging gebracht dat het eigenlijk een golf van antisemitisme over Maastricht ging. Dat werd al snel bekend, ook doordat er allerlei liederen over werden gemaakt. Ja. Het was natuurlijk voor Maastrichtse mensen die beducht waren voor Joodse concurrentie, olie op het vuur om dat aan te grijpen, om alle Joden uit de stad te weren. Ja. En dat lied, gezien de overheersende katholieke bevolking en het religieus antisemitisme, was dat natuurlijk vrij snel met elkaar gecombineerd. Ja. Dat lied dat bestaat dus nog en die tekst die ligt er niet om. Die tekst die ligt er zeer zeker niet om. Ja. We gaan naar 1794, dan gebeurt er wat in Maastricht, maar daarvoor moeten we eigenlijk eerst terug naar Frankrijk, 1789, de Franse Revolutie. Hoe dachten de Fransen over de Joden? Nou, in ieder geval waren zij inmiddels wel zover dat zij de Joden niet meer als een afzonderlijke natie beschouwden en hen wilden opnemen in de Frans-nationale gemeenschap. Dat paste in hun vrijheids- en gelijkheidsgedachten. Ja. De Fransen kwamen ook naar Nederland. In 1794 zien we dan ook dat er een echte Joodse gemeente kan ontstaan. Ja, de toelatingsverboden, beperkingen, die werden opgeheven. En dat bood Joodse mensen uit de Rijnstreek, uit Noord-Frankrijk, uit Wallonië, maar ook de kleinere dorpen rondom Maastricht, die daar dus wel al enige eeuwen woonden, de mogelijkheid om zich permanent in Maastricht te vestigen. Ja. En je ziet dus een explosieve groei van tussen 1794 en 1815. Ja. Wat voor beroepen hadden die mensen dan? Veel mensen zaten dus in de handel, omdat dat voorheen vrijwel de enigste beroepstak was waar Joden hun brood mee konden verdienen. De gilders lieten natuurlijk niet toe dat men... precies. Ze waren dus uitgesloten van allerlei ambachtsberoepen. En daarnaast zie je dus wel veel slagers en bakkers, omdat dat voor een bestaan van een Joodse gemeente noodzakelijke voorwaarden waren. Ze moesten ritueel geoorloofd voedsel eten. Ja, vandaar dat ze altijd een eigen slager nodig hadden. En
Ja. Maar het was dus ook zo dat daar niet-Joodse mensen hun etenswaar kochten, omdat de kwaliteit in de regel zeer goed was, omdat de controle strikt was. Hoe was dat nou in de 19e eeuw? Was men inderdaad formeel natuurlijk wel gelijkgesteld, maar het was ook de tijd van een gigantische hoos in antisemitische bladen. Een duidelijk voorbeeld is bijvoorbeeld in Meersen, waar een landelijk antisemitisch weekblad werd uitgegeven. De Talmud Jood. Het was ook een tijd van antisemitisme natuurlijk. Ja, dat klopt. De religieuze verhoudingen waren nog vrij strikt in de 19e eeuw. Tot voor de Tweede Wereldoorlog zou ik willen zeggen. Het was een verzuilde samenleving. Getypeerd door hokjesgeest. Zich afzetten tegen andersdenkenden. En dan nam men geen blad voor de mond bij. Ja. Bovendien krijg je dus iets later dat opkomst van het nationalisme in andere landen. Ook Nederland trouwens, maar toch niet zo sterk. Niet zo sterk gewelddadig is dat in Nederland tot uiting gekomen. Maar in Frankrijk en ook in Duitsland zijn er heel duidelijke voorbeelden voor. Het begin van de Holocaust eigenlijk. Wanneer zijn in Maastricht de eerste deportaties geweest? In augustus 1942. Vanaf die tijd zijn er dus Joden op transport gesteld. Eerst naar Vught, klein aantal, Amersfoort en Westerbork. En vandaar uiteindelijk naar Auschwitz, Sobibor en kleinere vernietigingskampen. Hoeveel Maastrichtse Joden zijn uiteindelijk gedeporteerd? Van de 550 Maastrichtse Joden die er in 1940 woonden, zijn er 400 niet teruggekomen. Vermoord. Ja. Hoe ging dat? Ze werden opgeroepen, neem ik aan, moesten ergens, waar moesten ze naartoe? Alle Joden in Limburg werden uiteindelijk naar Maastricht getransporteerd, opgehaald met een vrachtauto of anderszins. En werden verzameld in een schoolgebouw in de Professor Pieter Willemstraat. En vandaar werden ze in de avonduren, na 12, onder escorte van Nederlandse politie, naar het station gebracht. Maastricht is de eerste stad in Nederland die bevrijd wordt in 1944. Meteen tegelijkertijd wordt ook al in Maastricht worden de eerste stappen gezet om de Joden weer in hun rechten te herstellen in Nederland. Hoe kwam dat zo snel? Nou, in hun rechten herstellen, dat was een zuiver Maastrichts-Joods initiatief om te proberen te achterhalen wie er nog in leven waren en proberen inderdaad om nieuw huisvesting te zoeken en om latere termijn, of een eerste termijn zelfs, om aan financieel middelen te komen, want al het geld wat ze hadden, alle bezittingen waren in beslag genomen. En dat zou heel lang duren, voor sommigen jaren van procederen om hun geld en bezittingen terug te krijgen. En men moet ook bedenken dat de Joodse mensen die de oorlog overleefd hadden, op niemand konden terugvallen. Gehele families waren vermoord. Ja, wat mij
heel erg verbaasd heeft in het boek, is dat er nog in 1945 ronduit antisemitische artikelen in de Limburgse kranten staan. Hoe is dat nou in hemelsnaam te rijmen? Nou, ik denk toch dat het zo is dat de nazi-propaganda voor de oorlog, tijdens de oorlog, heel goed aansluit bij datgene, bij die denkbeelden die er dus in Limburg heersten. Maar die hebben daar nog een schepje bovenop gedaan. Het was een zeer goed uitgedacht, psychologisch spel die de nazi's hebben gespeeld. Ja, Maar dan in 45 nog. Ja. Dan moet het dus diep zitten. Het zat heel diep. Het zat heel diep. En ik denk dus dat de oorlogsperiode dat alleen maar versterkt heeft. Ja. En niet verminderd. En het gehele probleem die er dus binnen de Joodse gemeenschap of binnen de Joodse belevingswereld, de hele problematiek, daar werd geheel aan voorbij gegaan. Men zei van, ja god, je hebt het overleefd, wees blij. Ja. Maar niet van sympathie of hulp. Ja. Dat was in de wederopbouw tot 55 was daar geen sprake van. Kun je nou ook zeggen dat antisemitisme nog steeds heerst? Ik denk inderdaad dat de Joodse mensen zich zeer bewust zijn dat het nog steeds leeft. Ja. En dat het misschien wellicht altijd zal blijven bestaan. En zeker gezien de recente ontwikkelingen in Oost-Europa, de grafschendingen in Frankrijk, opkomst van extreem rechts in Duitsland. Dat in ieder geval niet meteen zeer geruststellend werkt. Zeer zeker niet. Hoeveel Joden zijn er nog in Maastricht? In Maastricht zelf geen 50 en over de rest van de provincie Limburg ook nog eens 50. Dus in totaliteit 100 mensen. Een hele kleine gemeenschap.